Oké, we gaan een celery flip maken. En dat is een de signature van deze week van Ebar in het Amstel. Ja. Op basis van Rutte's selderij gin. Dus daar beginnen we mee. Ja, is heel gaaf is dit. Heeft het internationaal allemaal prijzen gewonnen als nieuwe, beste nieuwe internationale product. En dat soort dingen. Lekker op een vrijdagmiddag, hè? Top, hè? Oh, dit is ik krijg er helemaal om, met eieren al. Oké. En ik wil 50 milliliter daarvan, dus dat is één keer helemaal en één keer ongeveer tot daar. Oké. Dat mag je hier doen. Gaat doen. Eén keer helemaal, hè? Helemaal echt tot het randje. Ja? Eén keer, oh, het ging er al weer naast. En één keer tot het randje. Zo. Ja, precies. Helemaal goed. Bam! Yes! Nou, officieel moet hij met de huisgemaakte vermouth van het Amstel. Ja. Die hebben wij natuurlijk niet hier. Nee. Dus we gaan... Ik heb mijn eigen. Ik krijg niet eens een dopje op dit ding, jongens. Heel goed, heel goed. Wederom net onder het randje, dus weer tot daar. Oké. Okay. 20 milliliter. Dit gaat lukken. Schrijven jullie even mee, dan kan ik het ook nog thuis namaken. Ja, dat is heel lekker. Ik zal hem straks lekker posten. Dit ziet er heel gek uit. Het zit in een verkeerd flesje. Het is gele chartreuse. Dat is een kruidenlikeur. Ja. Heel lekker. Maar ik had nog even ruiken? Ja, zeker. Oh, dat ruikt lekker. Ruik even. We hadden het in de bar ook nog nodig, dus ik heb maar een klein beetje meegenomen. Het is een soort biopassie vruchtensap. Ja, dat is een verkeerd flesje. Oh, dat is... Je hebt het meegesmokkeld. Gele chartreuse. Meegesmokkeld. Oh, daar hebben we een klein beetje, dus tot daar ongeveer. Ik ga het erin. Zo. Ja. Ja, nu komt het spannende. Dat is het leukste. Echt, hè? Ja, nu een ei. We hebben echt een heel ei. Echt? Het wordt een flip, een celery flip. Een flip is een klassieke vorm van cocktail. Ja. Dat betekent dat er een heel ei moet. En om dat even een beetje veilig te doen, doe ik hem eerst in deze. Oké. Hij mag er helemaal in. Yes. Zit er een schilletje bij? Nee, hè? Nee. Het ging heel goed. Nul schilletje erbij. Top. Dat kan ik wel. Nou, dan doen we hem dicht. Dus dan zet je hem altijd een soort beetje scheef erop. Tikje, dan blijft hij goed dicht zitten. Goed vasthouden. En shaken. Gewoon zo. En wel lachen. Niet lachen. Dit wordt de caption dan zo. Echt, hè? Oh, wat is dat koud aan je hand? Ja. Holy crap. Maar het is wel koud, hoor. Maar smaakt dit nu niet naar ei? Nee. Nou ja, ja en nee. Het ei zit er niet zomaar in. Maar het geeft een beetje romigheid. Ik word heel erg. Ik heb heel erg. Kijk, achteruit, hier staat hem nog wel. Maak hem even af. Oh, zo lekker. Kijk, lekker schuimlaagje erbij. Dit is zo weird. Schenk hem uit in glas. Maar je hebt toch ook drankjes zoals advocaat? Daar zit ook ei in. Daar zit ook ei in. Nou, normaal kan je hem met een mooie salderij, takje of zo kan je hem garneren. Maar ik vind dat die geur van ei vind ik altijd niet zo heel lekker. Dus dan maskeer ik even met de zest van limoen. Nou, wat ik net deed is, je knijpt hem uit. Dan, je ziet nu ook dat hij glimt. Dus die olie liggen er even een beetje op nu. Dus dan ruik je dat je zag het ook gaan, hè? Echt, hè? Kom eens dichterbij. Kun je het nog een keer doen? Het zag er echt heel tof uit. Kijk op hem. Je ziet het vaak ook in de vloeistof, zeg maar. Als je daar naar kijkt. 1, 2, 3. Je ziet het een beetje reageren, maar het is heel mooi. Dat is hem. Celery flip. Oké. Okay. Mag ik hem proeven? Ja. Oh nee, dat gaan we zo meteen doen in de show. Wanneer? Of doen we het nu? Doe het nu. Ik ben heel benieuwd of hij lekker is geworden. Wat gek. Hè? Het is heel raar, want je proeft zeg maar hoe rauw ei ruikt. Dat proef je, maar het is helemaal niet vies. Nee. Super lekker. Het is echt dat romige, dat volle. Het, is, het maakt het gewoon een geheel. En er zit redelijk wat alcohol in, want het zijn echt drie alcohol zeg maar dingen. Dus geen siroop, geen sap, geen niks. En hij is niet zo heel heftig. En dat komt door dat ei, dat maakt hem één. En dit, hier kan je er gewoon 7 van drinken of kan het niet? Nee. Twee. Dan heb je 7 graden. Ik neem hem mee.